Twee weken geleden zagen wij de film Liefde zonder grenzen met Freek Bartels en Jim Bakken. En toen bekroop mij het gevoel, Jim, na 2019 All-Stars zagen we hem niet meer in musicals. Heeft hij muziek vaarwel gezegd? Niets is minder waar, want vandaag 11 november gaat zijn Frank Sinatra ode Under His Skin in première in samenwerking met niemand minder dan Sergio Vient. Het is een eerbetoon aan zijn muziek en aan zijn leven. De verhalen, zijn levensverhalen worden verteld door Sergio Vient. En ik speel samen met de 13-koppige Dutch Concert Big Band een aantal van zijn songs uit zijn repertoire. De producent heeft ons eigenlijk bij elkaar gebracht. En toen ik gevraagd werd om dit te doen, ja, Frank Sinatra, maar natuurlijk doe ik mee. Ik hou sowieso van die muziek en met een big band. Dus ja, ik was gelijk om. Wanneer begon bij jou de Frank Sinatra verering? Nou, dat is eigenlijk al vrij jong begonnen. Ik kende hem als een soort, het is natuurlijk ver voor mijn tijd, hè, dat hij echt zijn hoogtijdagen beleefde. En voor mij was hij altijd een soort onbereikbaar icoon en eigenlijk altijd al dood. Want terwijl hij pas dood ging toen ik 11 was. Maar dat kwam ik pas later te weten, dat hij echt pas eind jaren 90 dood ging. En voor mij, ja, het is zo'n onaantastbaar icoon. Gewoon een je hebt een aantal van die mensen, van die vocale helden. En zo is hij eigenlijk al mijn hele leven geweest. En ook, ook qua muziek en qua dat orkestrale. En er is niemand meer zoals hij geweest. Tuurlijk wel heel veel mensen die er in de buurt komen. Michael Bublé en Jamie Cullum. Maar iedereen op zijn eigen manier. En dat, zo hoort het ook. Ik heb sowieso liefde voor muziek. En dan zit Sinatra gewoon in een buitencategorie. Hij wordt niet voor niets The Voice genoemd. En als je dat combineert met een big band, ja, dat is gewoon emotie. Dat is gewoon, zelfs mijn kinderen laat ik gewoon Sinatra horen. Gewoon van hoe mooi dit is. Er zit zoveel in. Dus ja, en het is tijd. Welk gevoel bekroop je toen je voor het eerst kennis maakte met Sinatra's muziek? Ik vond het magisch. Mm-hmm. Iets echt dat ultimate old Hollywood glamour. Dat straalt zijn muziek uit, dat straalde zijn shows uit. En hij hoeft er geen moeite voor te doen. Hij stond er. Ook qua ik heb het nu natuurlijk heel vaak geluisterd. Ik kan het niet eens proberen na te doen. Het is gewoon, het is zijn ding. Zijn timing, zijn phrasing, zijn emotie die hij erin legt. Ja. Het is nooit te evenaren. Voor dat storytelling echt even in de leer moeten gaan? Nee. Het is gewoon wel het verhaal begrijpen en de verhaallijn. Want er gebeurt natuurlijk heel veel. En dat moest ik er wel onder de knie krijgen. Ik heb nog nooit in theater gestaan. En dit gewoon mijn debuut. Maar volgens mij ging het goed. Hoe is het gegaan? Ja, nee, volgens mij ging het goed. Het publiek was aan het genieten, volgens mij. Ja. En ik ook. Ik heb echt heel erg genoten. Geschiedenis? Ja, dat is gek genoeg is dat echt zo, want heel veel stukken die hij heeft gezongen,
dat is natuurlijk niet bewust gedaan destijds, omdat hij in een bepaalde situatie verkeerde in zijn leven en dat het er zo goed bij hoorde. Maar nu achteraf passen gewoon heel veel van die nummers bij zijn leven. Dat is eigenlijk bijna eng hoe dat terugkomt. Jullie hebben je vooral gefocust op de liefdes, de vrouwen in Franks leven en een stukje maffia. En vrienden. Ja. Dus gewoon van hoe zitten die connecties. En het geeft ook gewoon aan gewoon van hoe hard hij geleefd heeft en wat dat ook met iemand kan doen. En hoe ver je gaat voor je eigen liefde. Of dat je dat laat vallen. Ja. Hè? En dat is juist heel erg mooi. En dat komt ook weer terug in zijn muziek. Hè, die emotie. Vanaf het begin van duidelijk geweest. Ik ben Sinatra niet. Ik ben Jim. Vergelijk me alsjeblieft niet met hem. En toen die spanning eraf was, toen we voor de eerste keer repeteerden in Amsterdam, toen, ja, dat is gewoon ultiem. Voor mij is dat. En ook inderdaad een stijl die ik nooit eerder in zo'n hele show heb gedaan. Ik ben echt een popzanger met invloeden van R&B, soul en jazz, dat is iets. Dat, ik ben geen jazzzanger of een crooner of. Maar het is wel, ik vind het wel heerlijk om te zingen. It's up to you.